Ik ben Wilco. Ik ben Martine. Ik ben Jonathan. En wat zien jullie aan de camper? Welkom bij Family Life on Wheels. In deze video zien jullie... Waar staat hij? Ja, daar staat ik hij. zie hem. Ja. Ja, daar zo. Een kleine blink van het huis. Dus blijf kijken. Tot het einde. Kijk, daar zien wij Scania. En het sneeuwt lekker. En nu pakken wij dus papa op. En dan gaan we naar Zeebrugge rijden. En dan rijdt mama met onze auto terug. Kijk, zie je daar die achterste vrachtwagen staan? Ja, die Daar heb ik net in grote. gereden. Helemaal links achterin, daar die met de Lekker. gele band. Ja, want papa heeft rijles om het groot rijbewijs te halen voor de truck. Dus. En dan gaan we nu naar Zeebrugge rijden. Dat is nog 3 uur rijden. Oeh, de vorige keer door de storm en nou door de sneeuw. Juist. Geweldig. We gaan naar de douane. Ja. Even de carnet de passage af laten stempelen. En als die dan is binnengestempeld, dan kunnen we de camper op gaan halen. Ja, super. Nou, wij gaan even hier in het grijze gebouw gaan we door die witte deur daarheen. En dan gaan we aan het eind van de gang gaan wij, de papieren laten stempelen bij die meneer en die mevrouw. En dan kennen we daarna kennen we weer terug door die poort. Hè. Ja, super. Entrance. Inkom, dat lijkt wel Afrikaans, joh. Die gang, man. En het eind van die gang. Nou, daar is het eind van die gang, dat is de douane. Zo lopen wij naar het kantoortje van de douane toe om de carnet-passage in te laten stempelen. Als dat gebeurd is, zullen wij gauw verder gaan om de camper op te halen. Nou, dit is de carnet. Die is nu dus ingestempeld hier in België. Dus dat is het bewijs dat nu de camper is aangekomen. Nou gaan we kijken of dat die er ook daadwerkelijk staat en hoe die erbij staat. Ja, ik vind het heel spannend of dat er is ingebroken, ja of nee. Ja. Dat is nog wel even spannend. Dus ik ben heel benieuwd hoe een magenheft in welke staat. En zo staan we te wachten totdat ons nummertje op het scherm verschijnt en wij naar binnen mogen om bij het loket te vragen waar onze camper staat en om enkele papieren te regelen zodat wij de gate in mogen, het haventerrein op, om de camper naar buiten te rijden. Na een hele tijd over het haventerrein te hebben gereden, zien we eindelijk in de verte de camper. Wat staat er? Ja, daar staat ik hij. zie hem. Ja. Ja, daar zo. Een kleine blink van het huis. Kijk, daar is hij. Ja. Hij staat naast een andere camper en nog een camper. En daar staat nog een camper. Oei. Dat is hem. Nou moe. Oh, had je hart toch ook sneller van kloppen? Ja. Oh, wat hebben ze allemaal tegen dat ding Ja, aangegooid? ze zijn er binnen geweest. Knip Oh nee. lichtjes eraf. Ja, ze zijn binnen geweest. Ja, echt hè. Oh, ze zijn gewoon weer binnen geweest hè. Ja, oh. Daar. Iets is hier gebeurd. Kijk eens aan jongens. Daar gaan we. Met onze prachtige camper. Deze keer zijn ze er wel in geweest. Er ligt wat op de bank. En ze hebben ook onder het matras gekeken. Daar hadden we ook dingen onder gelegd. En dat is weg. Maar verder hebben ze niet de hele bende weer overhoop getrokken. Dat is wel heel fijn. Zo jongens, gaan we even met onze oude Livingstone
tanken bij het tankstationnetje in België, in Brugge. En dan gaan we nog even lekker 3 uurtjes kachelen naar de mama toe. We zijn nu in een autogarage, want de camper en garages is toch 1. En we zijn nu lopen we nu uit de garage. En dan zien we hier mijn vader staan. Kijk eens, pap, wat heb je daar? Een reservesleutel. Een reservesleutel, oké. Want wij zijn heel veilig geweest vandaag. Wij hebben alle sleutels van de camper, behalve de sleutel waarmee je kan starten, hebben wij thuis gelaten, hebben wij meegenomen in het vliegtuig. En wat is nu het idee? Ook de sleutel van de brandstoftank. Dus we kunnen niet tanken en de tank is leeg. Ja, nou jongens, we kunnen tanken. Halleluja. De hele tank kapot geslagen, maar nu kunnen we nog heel tanken. allemaal. Gelukkig. Hey, ik heb ergens een neutdekkel liggen. Een neutdekkel! Waar is die? Die ligt daarin, denk ik. Wat is dat? Wat is dat dan weer? Een neutdekkel, wat is een nooddekkel? Die doe je dan een keer zo indrukken. Dat er geen stof. Nou, dan gaan we even dat gereedschap weer terugbrengen. En dan zeggen we even dankjewel. Want het is natuurlijk heel fijn dat we dat even mochten delen van deze garage. De camper is opgehaald. We rijden heerlijk over de Nederlandse snelweg. Gauw weer richting mama toe. Het is 5:30 in de ochtend. En om 5:30 staan wij lekker de chocobel over te laten koken. In een thermostand te gieten. Onze lunch te smeren. En dan gaan we zo meteen. Lekker heel vroeg in de ochtend al weg. Of in ieder geval alleen ik. Ik ga alleen. En dan gaan we naar de bouw toe. En dan ga ik de hele dag op een wals zitten. Tada! De wals. Waar we vandaag lekker mee gaan walsen. Op de grindpadje. Geweldig. Nu gaan we dus achter deze trekker aanrijden. En dan zullen we het pad gaan strijken met deze prachtige wals. Ja, zo doen we dat de hele dag. Hele dag op en neer, op en neer, op en neer. En dit is het gas. Nou, leuk toch? Na een heerlijke dag te hebben gewerkt, gaan we op naar het volgende avontuur. Daar rijden we dan. En nu op weg naar een andere bestemming dan dat ik gisteren was. Want vandaag gaat papa afrijden voor vrachtwagenchauffeur. Of in ieder geval rijbewijs C, groot rijbewijs. En dan ben ik heel benieuwd of dat papa gaat slagen en of dat het allemaal gaat lukken volgens plan.
Dus wat vindt u er zelf van, pap? Ja, ik vind het zelf ook best spannend. Ik heb 24 uur gelest straks, aan het eind van deze morgen. En dan in die 24 uur tijd heb je moeten leren hoe je in een vrachtwagen van 4 meter hoog en 2,55 meter breed moet gaan rijden. Met een grote lengte en een hoop gewicht. En ja, dan zal het straks blijken of ik het volgens de instructeur goed genoeg kan om de wijde wereld in te trekken in een zwaardere camper. Herkennen jullie deze locatie ergens van? Ja, toen we de camper op gingen halen hebben we papa hier opgepikt. Dit is Scania. De laatste check die je moet doen voor lessen. Doet die man nu even of dat papa alles weet. Kijken of dat papa alles weet van de vering, wielen, al die dingen. En wat er allemaal fout aan kan zijn. Dus dat is helemaal geweldig. Ik ben heel benieuwd, ja. Hey, hoeveel gewicht kunnen wij nog extra meenemen vandaag? Vandaag zijn we geladen met 5000 kilo. En wij mogen zo'n 8000 kilo laden, dus we kunnen nog zo'n 3000 kilo meepakken. En wat weegt die auto dan, als je er nog 3000 kilo bij gooit? Dan zijn het 19.000 kilo. Oké, hoe heb je dat verdeeld, die 19.000 kilo? Over je auto? Het meeste op de achteras. De achteras mag maximaal 11.500 kilo hebben Ja. en de vooras 7.500. Tijdens de 24 uur lessen word je bekwaam gemaakt in het beheersen van het voertuig. Naast het rijden over smalle wegen, waar je met 2 vrachtwagens elkaar niet kan passeren, behoort daar natuurlijk bij dat je door de stad kan manoeuvreren, maar ook dat je bijzondere verrichtingen kunt doen. Achteruit, rijden in een straat, keren in een straat of het aandokken. Dus het achteruitrijden voor een laaddok. Dat zijn allemaal dingen die we verschillende keren hebben moeten oefenen en die op het examen dus ook met goed resultaat zijn behaald. Heel dankbaar. Eindelijk het rijbewijs. Of eindelijk, maar het was toch wel een lange dag. Eerst nog weer 4 uur lessen om de 24 uur vol te maken. En toen zo'n kleine 2 uur voor het afrijden. En het is allemaal goed gegaan. Ik ben ontzettend dankbaar. En ja, dan gaan we kijken wat er verder voor ons ligt. Of dat we de grote Magirus kunnen gaan besturen. Ja, We zien er erg naar uit. ik ook. Ik ben heel benieuwd. We gaan eens even kijken wat Wilco hier aan het doen is. Daar gaan de letters. Ja, zo plak je ze erop in een emotioneel moment. En zo vliegen ze er weer af. Ik heb nog veel emotionele momenten. Ja joh. Mooi. Nou, de letters hebben ons een heleboel gesprekken opgeleverd. En een heleboel mooie momenten ook. Elke keer Met een andere kruis, mensen. hè? Maar nu moeten ze plaatsmaken voor een ander avontuur. Een nieuw avontuur ligt weer voor ons. We weten nog niet hoe het allemaal zal gaan lopen. Maar wat we wel weten is dat de Heer met ons meegaat.
wordt een soort van nog handig in melk in die man. Nou hè, het is er zo af. Tijd van verzamelen en de tijd van wegwerken. Ja. Ja, een laatste keer dat we in de camper zitten. Zoals jullie zagen hebben we de camper opgehaald. En ze zijn inderdaad in de camper geweest. We weten niet waar dat gebeurd is en wanneer het gebeurd is, maar ze zijn erin geweest. Ze hebben gelukkig niet de hele boel overhoop getrokken. Maar ze hebben wel verschillende dingen meegenomen. Maar gelukkig hadden we bijna alle waardevolle spullen meegenomen. En wat we niet mee konden nemen, hebben we heel goed verstopt. En dat hebben ze inderdaad niet kunnen vinden. Dus daar zijn we ook heel blij mee dat we dat gedaan hebben. Nou, het is echt wel heel vreemd om zo in deze camper nog even te zitten. Hij is al bijna leeg. De kasten zijn allemaal nagenoeg leeg. En wat ook wonderlijk is, dat we nu we dit filmpje aan het opnemen zijn, vandaag, hebben we de Carnet de Passage binnengekregen. Dat betekent dat we nu een papier hebben om het voertuig uit Senegal uit te kunnen voeren. Ja. Dus hebben wij een ticket geboekt voor aanstaande maandag. Dus dan hopen wij... 6 februari. Ja, 6 februari inderdaad. Dan hopen wij, zo de Heere wil en we leven, hopen wij maandagochtend vroeg naar Senegal te vliegen. Nee, Ja. dat is niet helemaal waar wat ik zeg. Naar Banjul in Gambia. Ja, want je kunt naar Dakar vliegen, dat is de hoofdstad van Senegal. Maar dat is te ver weg bij de camper vandaan. Dus vliegen we naar Banjul, naar Gambia en hopen we daar een paar dagen in Gambia te verblijven. Ja. En vervolgens gaan we met de taxi, worden we opgehaald en dan gaan we naar onze nieuw avontuur. Juist. Spannend. Best wel heel bijzonder om zo met z'n drieën nog een keer hier in deze camper te zitten. Het geeft me ook best wel een soort buikpijngevoel. We hebben zoveel mooie dingen meegemaakt. Zoveel bijzondere ontmoetingen. En zo vaak heb ik ook lezingen mogen doen hier op deze plaats voor Bijbelse overdenkingen. En dan is het toch een bijzondere periode van zegen die je mag afsluiten. Van de week ook samen de letters eraf gehaald. En dan naar de onbekende toekomst opzien naar boven. In het volste vertrouwen dat de Heer voor ons uitgaat en wat Hij doet goed is. En we zijn benieuwd hoe we daar het voertuig zullen aantreffen. En we hopen jullie ook mee te nemen in de komende video's. Jonathan zal zijn uiterste best doen om steeds korte filmpjes te maken. Ja. En jullie als het ware mee te nemen in deze hele vervolgrit en vervolgstappen. Spannend wat het zal worden. We gaan daar een voertuig ontmoeten. We weten niet in welke staat. We hopen ermee te gaan rijden. We weten niet hoe die het zal houden. Ja. En tijdens die proefrit zal voor ons blijken of dit het volgende huis op wielen wordt. Waar de Heer in voorziet. Ja, en daarom vragen we jullie gebed voor maandag, voor de reis, dat die voorspoedig mag gaan. Ja. En dat we een goede tijd hebben in Gambia, in Senegal. En vervolgens krijgen jullie dan de updates Ja, we waarin zullen... jullie ons kunnen volgen. Ik zal proberen om heel hard te werken zeg maar, op de video's. Dat we misschien zelfs elke week een updateje kunnen plaatsen. Ja. Zodat jullie met ons mee kunnen gaan op een reis van 6000 kilometer. Door Mauritanië, Marokko, Spanje, Frankrijk en zo naar Duitsland toe. En wat er daar gaat gebeuren, dat zullen jullie wel zien. Nou, bedankt. Veel zegen. Hartelijk bedankt voor het kijken weer. Juist. Tot de volgende keer. Doei! Doeg. Groetjes.